leukste tot nou toe. Niet helemaal het eindstuk. Tenminste, als ik naar de voet kijk en het gewei. Of ze hebben hem op de kop gezet. Ja, hoe gewijd moesten ze zien om dit te laten maken. Ik ben reuze beneden. Is dit nou een hoesnummer gemaakt van Peurschoen? Ja. Goedemiddag. Hallo. Sprak zij heel voorzichtig. Ja, inderdaad. Is het een rendier? Is het een beer? Is het een Combi. combi? Ja, Is het Rudolf? dat is zoiets Rudolf. Maar Rudolf. hij is niet van mij. Oh, hij is niet van dich? Ja, hij is wel van mij, maar mijn vriend heeft hem gemaakt. Heb hem zelf gemaakt? Is die een vriend? Het Harry? Nee. Handige Harry? Nee? En dat deed hij voor zijn werk. Wauw. Nou, we liepen hier net naartoe en ik zeg tegen die jongens, ik zeg, we hebben er al veel gezien, onderweg. dit Het is een beetje, ja, sleert alles. Het is een beetje, ja, het is een beetje freewheelie, zeg maar, gemaakt. Maar, Of Free Willy. ja, Free Willy. freewheelie tour. Maar ja, dat is zijn werk. Wat leuk. Ja. En waarom had hem nou zo, want hij leunt ook een beetje op zijn rechtervuurpuurtje, hè? Zo heel relaxed. Ja, deze vraag kan ik niet helemaal beantwoorden natuurlijk. Had ik dat niet verteld? Nee, maar ik denk ook dat het een klein beetje nodig is voor het beeld stonden te kunnen houden. Oké, want Ook het, wel zal wel stukje het is een technisch, zware jongen, denk ja, ik, hè? Ja, ja. Het ook een naam gekregen? Nee, ik Nee? heb geen naam gekregen. Nee. Nou ja, ik noem het grasmachine Anita bijvoorbeeld. Anita Oké. Meijer. Ja? Meijer. Oh, dat is wel veel gezocht. Vindt ze ver gezocht? Oké. Maar Nee, nee, we het is hebben hem geen, geen naam oké. gegeven. Nee. Maar duidt er niks anders dan dat? De vriend van dich? Ja, hij heeft wel wat andere dingen, maar dit is wel zijn werk, ja. En wie noemt ze zo'n beroep? Kettingzaagkunstenaar. Dit is allemaal alleen maar met de kettingzaag gemaakt. Stel je voor dat ze dat met Scrabble kan spelen. Kettingzaagkunstenaar. Kettingzaagkunstenaar. Ja, precies. Ja, dus dit is allemaal kettingzaagwerk. En ben ze hem tegengekomen ook, terwijl hij dat aan het doen was? Ooit? Nee. Nee? Wie heeft ze hem ontmoet? Wie heb ik hem ontmoet? Ja? Goh, wat een vraag. Wie had het trouwens, de vriend van dich? Roel van Wielek. Roel. Oké. Van boom tot beeld. En dat is, ja, dat is wat het duidt. Maar, ja, is puur interesse. Ja, maar de overwelst me ook een klein beetje. Ik denk, god, wat gebeurt er nou? En wie heb ik hem ontmoet? Ja, gewoon eigenlijk uit Venlo. Ja. Maar met Zo Oet gewoon, is, of de Nee, eerste vier keer? gezamenlijke kennissen, vrienden. Ja. Oké. En wie heeft toen de eerste stap gezet, hè? Goh, ik denk toch een beetje ik. Dich? Ja. Dus Dich begon als eerste hem door te zagen over wie hij was. Ja, zoiets. En wie lang is dat? Het Wie is had- gewoon met woordspelingen, begreep ik. Ja, maar daar werd ik voor betaald, hè? Oh, oké. En de uitzending zonder woordspeling, Ja. dat wordt dan weer ingehaald op mijn salaris. Hebben immers bij ons dit speciaal al die uitzendingen gecontroleerd Ah, om dat te oké. kijken. En als het dan erin zit, dan, Ja. dan Ja, kies je betaald. ik heb door deze woordspeling net heb ik nou Is morgen het- het op de plank. Ah, vervelend. Dankzij Dick ook weer. Morgen toch hagelslagen op de bruurtjes. En wie het sticht trouwens? Tamara. Tamara. Dit is ook een echte Venloese. Ja, Venloes meetje. ja, echt wel. Geen moeraskwakertje. Ik kom wel, jawel, mijn familie komt uit het Ven. Oh, wat Dus leuk. ik ben niet geboren in het Ven, maar wat terug naar het Ven. Truc naar het Ven. Ja. Nou ja, het Ven is wel hot, hè?
Ja, zeker. Als je een hoes volgens mij makkelijk te krijgen. En een hè. poef Dat is er wel weg. Ja, door wordt redelijk wat mee gebouwd ook Ja, dat in klopt. dat Ja. gedeelte. Ja. En wie lang moet je nog? 7 jaar. 7 jaar. Met z'n tweetjes. Met z'n vieren. Met z'n? Met z'n vieren. Met z'n veren. Ja. Opa en oma? Nee, 2 dochters. 2 Oh, dochters. 4 eigenlijk. Ja, de ene is op kamers, dus die is nummer ganshee en een hond. Oké. Maar kiepen, een kat. Kiepen zijn leuk, hè? Ja. Ja, ik heb ook kiepen. Raak ze niet op goed gekeken op kiepen. Nee, precies. En natuurlijk eikens. Ook verse Ja. eikens eerder en Hey, en de dochters, dus Eine is al semi-oud hoes. Ja, die zit op kamers En waar studeert ze? in Tilburg. Ah. Moet ik vragen wat ze dat uit? Het zit op het Sint-Lucas in Bokstel. Nou, dan beginnen ze te lachen. Hoezo? Ja, mijn dochter zit er Ah, die ook. zit er ook. Oké. Ah. En wie lang zit die dochter door al? Ja, dit is mijn stiefdochter overigens, maar dit is het 2e jaar. Oké. Maar het zit nu sinds februari op kamers in Oké. Tilburg. Ja. Leuk. En die dochter? Eerste Jos. Oh, eerste Nog net jaar. dan, Ah, hè? Die is ja, nog ja, bijna precies. net klaar Bijna met... weer, en welke richting heeft ze gekozen? leer. Leer? Tassen maken en schoonmaken. Ja. En die komen direct in het eerste jaar om met de meest fantastische dingen toe, hè? Ja, heel knap. Ja. Ja. Ja, zeker. Leuk. Een creatieve Wij meid. hebben een zeer creatief huishouden. Ja, ik niet overigens, maar de rest wel. Kettingzaagkunstenaar. Een leerlooister misschien wel in de dop. En die andere, dat is dan de jongste van de twee, Ja. denk ik? Van de stiefdochters? Ja. Ja, die wil mediavormgeving gewoon doen, ook in Sint-Lucas, maar dan in Eindhoven. Ja, En ik ben dan de mens creatief. ja zeker. Absoluut. Wat daar sticht dan te maken, hè? Wat doe ik? Ik ben gedeeltelijk managementassistent. Ja. We hebben achter in de tuin ook nog een Airbnb. Oh, Dus dat zijn een beetje mijn bezigheden. wat grappig. En de boel samenhouden. Ik heb net een aanvraag verstuurd, trouwens. Ah ja? Ja, een uur of 2 geleden. Ja, niet naar mij, denk ik. Nee, want dat zul je iets te ver zien richting Ja. het concert waar we naartoe gaan. Ah, ja. Maar ik vind dat altijd al zo leuk. Is het ook? Om dan te grasduinen in Ja. al die leuke adresjes. Plus het feit dat ze bij mensen thuis logeert. Wat natuurlijk veel persoonlijker is dan een deur met een nummertje Zeker. erop in een hotel. Ja. Ziet je dan mensen of best het type wat ook hier met de mensen met de logies in contact kunt? Of liever niet? Jawel, maar in het begin en als die behoefte er is. Maar ik vind het ook wel fijn om de mensen gewoon een ding te kunnen laten doen. Kijk, en als het zo uitkomt, een gezellig preutje met de uur te maken. Maar ik zou geen barbecue organiseren en dat uitnodigen. Dat hoeft dan ook wel niet, maar Maar biedt ze ook een ontbijtje aan? ja. Ja. Ja, Ja, lijkt me hartstikke leuk. is het ook. Is ook echt leuk. Ja. En heb je iets bijzonders voor de gasten? In de zin van, stonden er allemaal leuke beelden binnen? Nou, van het bed and breakfast het Huizen Kikker. Huizen Kikker. Dus er stonden genoeg kikkers. Dus het is wel het moeraskwakersgebied natuurlijk. Uiteraard. Dus, Als ja. het fans is moeraskwakers, dus, hè? Er stonden in ieder geval zat Huizen Kikker. kikkers en... Staat er dan ook een borreltje kloor, een opkikkertje? Zo van als Nee, dat niet? niet. Oh, joh, heb ik morgen vlees op de Nou, boterham. vanaf morgen ga ik dat doen. Nee, dat niet. Ja, dus dat zijn een beetje de bezigheden. Is dat heel onbescheiden als ik vroeg of we bijvoorbeeld even zo mogen kijken naar Huizen Kikker? Of zit er nog gasten? Ja, er zitten gasten Ah, oké. in. En er zit een mevrouw in die er voor wat langer in zit. Dus dat... Die zal niet zo verkikkerd zien op een cameraploeg. Nee, dat denk ik ook niet. Nee. En plus dat het dan ook niet is wie ik het verheur, zeg maar, Precies. normaal. Dus dat vind ik niet zo. Nee. Misschien een volgende keer. Misschien een Ik volgende. ben wel benieuwd. Oh ja, maar nou, is dat nou, dat hoesnummer, is dat nou van Peurschoen gemaakt? Dat weet ik niet. Oh, dat Wie hong er al. hoe je dit? Ja, dit hong daar. Oh, dat Wie hong- hoe je dit? En toen zei je, als dit droog is, dan hoor ik dat er vanaf. Wat is dat zitten? Maar dat is een paar jaar geleden. Is er nog niet naartoe gekomen? Ja, hier zou het eraf horen. Dus
Nou, ik ken het aansteken ding net maar. Hé, maar in een manier of andere zei ze net van ik ben niet zo creatief. Maar als ze in het management zit, dan ben ze toch ook bezig met het managen van mensen? Ja, niet in kunst ben ik creatief. Ja, maar creatief is zo ja, breed, dat is hè? ook zo, dat is ook zo. Ik ben op een andere manier creatief, maar niet in... ik ben wel creatief in het organiseren en dergelijke, maar niet in het maken van kunst. Is dit nou een vrije dag dan voor dich? Ik heb vanmorgen gewerkt. Ja, ik heb vanmorgen gewerkt en toen gewerkt en vanmiddag ben ik vrij. Ja. Dat lijkt me wel heel leuk. Ja, ik heb Hoeveel een leuk uur duidt ze leven. dat? 16. 16. En dan nog een paar uurtjes, of best wel toch stiekem nog veel tijd mee kwijt met de Nee, dat en nog wel andere bezigheden, maar aan de Airbnb en administratie van mijn vriend. En kom je het tijd goed door, ja? Roel is nou ergens zaagsel aan het produceren. Ja, ja.